Die school moest dicht omdat het onveilig is en dan stappen ze de mensen neer. De slacht er nergens op. Er wie flink vlecht op de kooi, tiers te joen, bij een geerkomste in Gerkeskleester over de komst van tientallen vlechtelingen. Die krijgen onderdak in al het basisscholen de Klaarkamp. Dwarpsbewoners binnen vooral versterren om te vinden dat de gemeente Achtkarspelen net goed met haar communiceren had. Ik heb geen moeilijkheden met zulke mensen. Ze hebben hulp nodig, dat weet ik. Maar ik vind wel dat de gemeente beter ons informeert had, dat soort dingen. Onwijzigen mochten vragen stellen om burgemeester Oebele Brouwer, Veiligheidsregio Friesland en het COA, het orgaan voor de opvang van asielziekers. De geerkomsten van plak achter besletten dwarren. Een pad van de dwarpsbewoners wil de vlechting een warm welkom aan. Maar er binnen ook grote twijfels over het aantal. Zo'n 60 of 70. Een stuk of 10, 15 kennen het, want er zit ik maar mensen die hun helpen, begeleiding, catering en wat dan ook. Dus voor het COA is het minimum 60, 70. Dat is wat we hier bieden kennen. In een dorp van 800 inwoners moet dat kennen. Als je zegt, Burgum had een AZC van zo'n 100, al jarenlang. Burgemeester Brouwer sprutst de hoop uit dat vluchtelingen opname in het dorp. En daar misschien ook een thuis vinden in de toekomst. Maar dat skopte het in de zere skonk van de onwijzige jongeren. Ja, dit is natuurlijk al een heel klein dorp. Ik wil hier wel heel graag in de buurt blijven wonen. En als het echt zo is wat meneer heeft gezegd, dan zit het hier binnen een kortste klap vol. En dan hebben wij helemaal geen kans. Ja, ik maak me daar best wel zorgen over. Ja, dat we hier niet meer fatsoenlijk over straat kunnen. Dat we in de kroeg hebben gezeten, dat we dan alleen naar huis moeten. Nee. Ik zie het niet zitten. Ik had het op zijn minst wel enigszins redelijk gevonden als het dorp mee mocht beslissen wel of niet. Ik bedoel, zoals je hoorde hier net, de meeste van het dorp zijn op tegen. Dus. Of jou het idee hebben dat jouw vragen beantwoorden binnen van de jong? Nee, helemaal niet. Dat wordt alleen nog omheen leren. De vleien keer weer 34 en nu bent er 70, 74. Nou, en langer als 4 maand. Dat wordt natuurlijk langer, want de vleien keer is echt verlengd. Gondwarpsbewoners maakt haar grote zwargen om haar veiligheid. Er komt een beveiliger bij de opvanglocatie en een neetnoemer. Brouwer stelde als hudde einddatum voor de opvang 1 maart tak om hier. En hij beloofde ook een strenge selectie op wateronderdak krijgen in het dorp. De burgemeester zei te hoopje op een vergelijkbare situatie als in 2015. Doet er ook vluchteling naar Gerkeskleester kwam. Dat wie een hele warme tijden, dat denken ze nog maar een soort willen om waarom. Dat wie een grote club Syrische vluchtelingen, dat ging toen super. Meesten maken zwagen, misschien binnen tijden wat oors. Nou, wij zwagen hier voor veiligheid voor de meesten die hier zitten. We zwagen voor veiligheid in het dorp. Als je gewoon binnen die zich net weten te gedragen, dan is er 1 rol en dat is weg.